Welkom. Ik ben heel blij dat er nu al zoveel mensen zijn. Had ik echt niet verwacht. Ik denk een man of 10 de vrijwilligers en dan zijn we er. Maar er zijn echt al heel veel mensen. Dank jullie wel daarvoor. Hier zit het. Ik heb helemaal geen rol gehad. Maar het initiatief wat Tanja genomen heeft, wil ik van harte ondersteunen. Ik ben de organisator van dit hele record om de langste slinger van de wereld te maken. En ik ben de initiatiefnemer van de Nijenstichting. En dat is een centrum voor nazorg en ondersteuning bij kanker voor mensen die ze kanker hebben gehad en hun naasten. En wat gaat er vandaag precies gebeuren? Nou, Tanja heeft hier in Theater de Kappen allerlei leuke ruimtes georganiseerd. En in de ene ruimte worden haakworkshops gegeven. Er is muziek. Er is een café waar genaaid wordt. Want ja, alle vlaggetjes moeten ook aan een band genaaid worden. Want we moeten 10 kilometer naaien en dat is echt heel veel. We zijn al ruim over het aantal vlaggetjes heen. Dus qua vlaggetjes hebben we het record al gehaald. Maar we moeten het van het Guinness Book of Records ook ophangen. En dat doen we op 13 maart. En gaat dat ook hier gebeuren? Dat gebeurt niet hier, want 10 kilometer kunnen we hier niet kwijt. Dat wordt op een plek in Twente gedaan, want het huis is er ook voor heel Twente. Waar ook mensen uit de Achterhoek natuurlijk van harte welkom zijn. Maar we willen ook de plek dan heel graag in Twente, dat iedereen kan komen. Hoewel er ook mensen uit Zuid-Holland en Thailand, Egypte hebben gehaakt. Ik denk dat Egypte niet komt op de dag zelf. Maar ik weet dat echt uit heel Nederland mensen zullen komen voor deze record. Dat klopt. We zijn met een groep van 5 personen uit Os. 4 dames van mijn handwerkclub hier, van Recrea Creatief. En 1 mevrouw die bij mij op Heelwijk woont, waar ik werkzaam ben. En die ook al heel veel vlaggetjes heeft gehaakt. En heel graag wilde zien wat hier allemaal te doen was. En je hebt de oproep gezien op Facebook? Ja, de dag dat ik op vakantie ging. En ik had op dat moment een tennisarm. Dus ik had geen haaknaald en geen garen bij. En in Slovenië verkopen ze dat ook. Dus meteen de eerste vakantiedag ben ik garen en een haaknaald gaan kopen. En ben ik begonnen. En ik heb het hier in mijn handwerkclubje en op mijn werk en in heel Os heb ik het verder uitgezet. En hoeveel vlaggetjes hebben jullie totaal ingeleverd? Nou, ik heb er vandaag 570 bij en we hebben al 2 keer eerder ingeleverd. En alles bij elkaar zijn er vanuit de omgeving Os 1320 vlaggetjes ingeleverd. En u hebt ook gehaakt? Ja, vlaggetjes. Ook vlaggetjes. Ja. Hoeveel hebt u er gemaakt? Nou, ik heb er in 3 weken tijd een dikke 100 gemaakt. Allemachtig zeg. En u bent ook zo'n fanatieke haakster? Nee, eigenlijk niet. Ik heb er maar 2 ingeleverd. Ik ben eigenlijk een fanatieke breister. Ja. Want ik heb met dat breisaam meegedaan. En, maar ik vind het wel leuk om iets te maken. Ja. Dus, en, en vandaag gaan we een workshop doen. Dus, eventueel een helpende hand en anders haak ik mee. Nou, ik ben wel een haakster. Ik ben heel kort vast bij de club. En dat sprak me zo goed aan dat ik echt de gezelligheid en de sfeer daar geproefd heb. En toen hoorde ik van Gert, als dat er dus hier iets georganiseerd werd in het Nijenhuis. Ik ben ook gelijk op Facebook gaan kijken. Ik zie ook gelijk allemaal wat er passeert. Ik zeg tegen Gert, als het mag, zou ik graag mee willen. Vandaar mijn aanwezigheid. Renate, jij hebt net allemaal spulletjes gebracht. Wat heb je gebracht? Ik heb vlaggetjes gebracht van mensen die vlaggetjes hebben gehaakt in Rietmolen. Ik heb op maandagmiddag om de week heb ik een creatieve middaggroep. En dat zijn voornamelijk helaas oudere dames. Wel heel gezellig hoor. En we hopen ook dat er wat jongeren bij komen. En daar heb ik aangegeven, goh, we zijn bezig met vlaggetjes haken voor het goede doel. En de dames hebben meegehaakt. Dus ik heb hier net vlaggetjes ingeleverd voor het goede doel. Wij zijn vlaggetjes aan lijnen aan het naaien. Allemaal lijnen van 5 meter. En die worden dan later verder aan elkaar gezet. En er komen labeltjes tussen van de Nijenstichting en van het Guinness Record. En nu moeten ze eerst allemaal aan elkaar. Want het moet allemaal opgehangen worden. En dus het moet minimaal 10 kilometer worden. Tanja, het is eindelijk zover. Jouw haakstafette is aan de gang. Ja. Bianca, ik hoor tot mijn verrassing dat jij ambassadrice bent van de Nijenstichting. Hoe is dat zo gekomen? Ja, dat is een aantal jaren geleden is dat al gekomen. Ben ik in contact gekomen met Debbie en heeft ze me uitgelegd wat dat voor haar stichting, wat ze doet en hoe belangrijk dat voor haar is. Ben ik eigenlijk toen gelijk al ambassadrice geworden, omdat ik het gewoon een hele goede stichting vind. En wat ze doen vind ik gewoon heel erg belangrijk. Ook mede omdat mijn moeder ook kanker heeft gehad en ik dus eigenlijk middenin zat. Dus. En ik zie hier artikelen van jou, die worden vandaag verkocht? Ja, ik heb voor de Nijenstichting een schilderij ontworpen, gemaakt. En dat hangt in de Nijenstichting. En daarvan zijn nu inmiddels kaarten en tasjes van gemaakt. En die worden verkocht en alles gaat dan naar de Nijenstichting. Dat is heel leuk. Straks na het wereldrecord behalen, dat de vlaggetjes
ontmanteld worden. Dat alle lijnen weer 5 meter worden, ongeveer 5 meter. En dat die gaan verkocht worden. En de opbrengst daarvan, die is ook weer direct voor de Nije Stichting. Die willen daarmee de Nije Hoef bekostigen. De Nije Hoef is de nieuwe locatie die ze op het oog hebben. Aan de rand van Hengelo op het gezondheidspark. En dat is een grotere locatie, zodat ze meer mensen kunnen helpen. Want ze groeien gewoon uit hun jasje. Dat is prachtig natuurlijk.